Ik doe dit werk al bijna 25 jaar en ik ben nog steeds heel erg gefascineerd door mensen zoals Dirk, die ik dan mag ontmoeten, die ik mag onderzoeken. En je raakt enorm van onder de indruk van hoe zo'n ziekte dan ingrijpt in zo'n persoon, maar ook in zijn omgeving. Ik heb hem maar 1 keer mogen ontmoeten en dat was een hele bijzondere ontmoeting. Eigenlijk een paar dagen voor zijn dood, toen hij hier nog was om allerlei testen te ondergaan. Hij staat voor mij model voor iemand die weet dat hij die ziekte heeft, weet dat hij die strijd gaat verliezen. En ondanks dat zo ongelooflijk gemotiveerd is om te zorgen dat andere mensen na hem hopelijk een betere toekomst hebben. En daar ben ik echt diep en diep onder de indruk dat je dat kan doen en dat je dat wil doen. Dat is zo belangrijk. Je weet namelijk dat het voor jezelf niks meer uitmaakt, maar voor anderen wel. Ja, dat is heel bijzonder en dat staat een beetje voor ons, want wij zitten er zelf ook zo in. Wij doen het ook voor de ander en wij hopen ook dat de toekomst van de Alzheimer beter is. En daar vinden we onze patiënten gelukkig als partners in. Dit is eigenlijk precies zo wat het is. Dat ik net met dingen onthoud of bescroll ik in. En dat vind ik heel slim. Dirk wist natuurlijk dat hij niet meer beter zou worden. En we hebben altijd gezegd van het moment dat we de diagnose hebben gehad van het is ellendig genoeg, maar wij zijn zelf niet zo. Wij willen heel graag er iets goeds uithalen. En daar is dit één van de dingen van. Hij kon zijn hersenen doneren voor onderzoek. En daarnaast hebben we dus een doneeractie opgezet om nog meer dat onderzoek te kunnen ondersteunen. Het geld dat we daarmee opgehaald hebben, willen we namens al die mensen natuurlijk die geld hebben gegeven, willen we dat vandaag aanbieden hier in het VU aan de diverse onderzoekers. Ja. We hebben even een check gemaakt. Oei, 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 wat mooi. Enerzijds is het wel even confronterend natuurlijk, want je bent weer terug op de plek waar Dirk en ik samen zijn geweest vlak voor zijn overlijden, voor de onderzoeken al toen. Maar wat overheerst is toch wel weer dat stukje trots van hij wilde dit graag. Hij is hier aan begonnen en wij mogen dit, ikzelf maar met zijn familie en nou ja, ook namens mijn familie, wij mogen het afronden. Ja. Dus ja, het voelt ook wel heel goed. Ja. En we weten gewoon dat het op een hele goede plek terechtkomt. Wat we met dit geldbedrag gaan doen, en Dirk Baron heeft natuurlijk zijn hersenen afgestaan aan de hersenbank. En dat is heel bijzonder omdat we juist bij mensen met Alzheimer op jonge leeftijd nog veel te weinig weten hoe dat proces zich in de hersenen afspeelt. Waar begint het? Hoe verspreidt het zich over de hersenen? Wat is het verschil met mensen die op hun 75ste Alzheimer krijgen? Dus wat dat betreft is het ongelooflijk veel waard wat Dirk heeft gedaan. Dat was wat Dirk gewoon zelf heel belangrijk vond om er iets positiefs met zijn ellende te doen voor de toekomst van een ander. En van heel veel anderen, hoop ik. En ja, dat je misschien op een dag deze mensen deze ellende kan besparen. Ja.